De centmarathon van de Ielslikkers FM is in volle gang. Goed een week lang brengt een groep uit Veenwouden de populairste piratenhits. Maar hebben ze ook acties en hier springt er dit hieruit. Het is slikster, daar zit het grapje al een beetje in eigenlijk. Maar we dienen best wel vaak het speeltje hitster. En wie gaat onze eigen variant maken, de piratenhits hitster eigenlijk. Dus vanuit de Ielslikkers de slikster. Ja. Een idee dat onder de kriesporrel al begon te libjen. We gaan een hele Spotify-list hebben maken met z'n allen. Dus we zien volgens mij winnen we met Jochenman sterk, zien we een roende tafel te veskes zieken. En vervolgens alles checken, iertal, artiest en het noemer. En als juist echt dat Spotify net altijd klopt met de werkelijkheid. Dus, en uiteindelijk ga ik het verwerken tot een speeltje. Dus ik ga, het zijn 300 kaartjes. Dus 300 kaartjes voorkant en aan de achterkant. Dus ja, het begint met mijn Excel-bestandje om alles wat te rangschikken. En dan de opmaak. Mooi dwarsje erbij. Helemaal in te drukken. En dan haast een paaltje op tafel te staan. Oh, rocking met me. 80 van de 100 exemplaren binnen intussen al verkocht. Het speeltje rint dus goed. Maar of ze er in de toekomst meer mee dwaan willen? Officieel op de markt brengen, dat is ons doel helemaal net. Officieel is het natuurlijk een hitsterspeeltje. En die willen natuurlijk beslist net het yes van de voeten van hitsterwijn menen. Dus nee, wie wil graag wat lieds horen. En voor de liefhebber in onze kringen is het hartstikke leuk. En, maar verder nee, uitbrengen had u zijn ambitie net, nee. Het nummer is 06 2002 988. Als je op verzoekje haakt, kun je altijd even appen. Hè? Luister je met mij, dit ben Ielslikkers en goeiemorgen, hoi.